Carnaval Bielefeld Kretsers wordt mogelijk gemaakt door Luite Groentechniek Wienandsro. Onze Harry wordt gekozen tot een nieuwe prins. Dat wou we toch gaan scheren zien, de grootste winst. Maar in die gekke week vergoot te zien een steek. Maar zong nog iedereen en nog een keer. Dames en heren, hartelijk welkom bij aflevering 4 van Carnaval Bielefeld Kretsers. Leef lu! In deze laatste aflevering kunt je zien hoe de dag wegtikken op weg naar Carnaval Bielefeld Kretsers 2016. We nemen u met naar de boellocatie van de carnavalswagens. Laten u zien wie succesvol de jeugdzitting wordt. Kijken met bij de voorbereidingen van het Oud-Wieverbal. En tot slot zijn we aanwezig bij de sleuteloverdracht. En niet onbelangrijk, verlaten u de volledige carnavalsoptocht zien. En de donderdagavond is voorgezet. Nou, zo'n chance van een grootje best moet ik hoor. En drinken? En vooral heb ik toch ook 2 zaken waar je in bent, hè? Es thema vuur de wagen houden vier een goed idee. Een dikke bullus van papier maché. 4 hameren en sjoesterde bis 3 uur in de nacht. Het woord allemaal groter en verschunder dan verwacht. 4 bouwden in het bloemenschuurtje van de kolen Frans. Maar wie het endelijk veerdig wordt, u zak in insterhand. Daar komen vernoets van zijn leven met nog route. Dat kind vernoets van zijn leven hoe te schuur. Daar komen vernoets van zijn leven met nog route. Dat kind vernoets van zijn leven door geen muur. In de boekel van het duien en de nervenram kapot. Daar komen vernoets van zijn leven met nog route. 2 maal afgezegd en op de kot. En dan zijn we aangekomen op zondag 24 januari. Vandaag is het tijd voor de Kingeroute Dorp. Speciaal voor de veldkretsertjes is er een jeugdzitting georganiseerd. Diverse jeugdartiesten geven acte de présence en er kan eens lekker gehos en gesprongen worden. Zo, goedemiddag allemaal. Fijn dat het toch alweer behoorlijk druk is in onze zaal. Welkom allemaal op onze jeugdzitting. In de tussentijd dat de jeugd wat plaats gaat nemen op de bühne, wil ik vragen of de Stefaantjes klaar zijn voor een optreden. Wat een beetje vinger,
Nog precies 8 dagen en dan is carnaval 2016 begonnen. Maar voordat de Ruitscher carnaval officieel kan beginnen, wordt Jersch de veldkretser opgehangen. Aansluitend start het oud-wieverbal. Gelukt in het leven, dat is ons gegeven, het is een geurtje in Limburg te zien. Het carnaval vieren, over schemes te leren, dat zit er van kleins af aan in. Ja, dat brengt ons zoveel geluk, en dan kent het voor ons niet meer stuk. Prins Robin, jeugdconcert Veerle. Het is traditie dat we de veldkretser ophangen bij onze narrentempel Café in Gendurp. Maar het is een dichte eer, Prins Robin, om de veldkretser op te hangen. Ik zou zeggen, klim naar boven. Pak hem als een duine. Voordat we naar binnen gaan, wil ik een drijfwerfkrachtige laag op alle veldkaarten en de veldkaarten Lennekes. De eerste. Dan tweede. Dan derde.
We gaan naar binnen en we gaan ons daar laten verrassen door de oude wiever. De spek met eierbroeiers, die brooien nog het lekkers wie. De leste tot het een vol hooiers trekken nog het tietebie. Een vaste lovensdag die doeren, tot de gezet wordt rondgebracht. We komen hier pas laat op toeren, want wij zijn de kampioenen van de nacht. Het ganse land leeg al te slopen, maar hier in Limburg is nog open. Kampioenen van de nacht. Kumpen op niet nog hoes gewoon aan, slommer eenzaam bovenaan. Dus weer gaan draaien. Zangers zetten nog dit liedje in. En alle nog even blijven hangen zingen met zo hel het kan. Want als de lovensnacht gesloten, als de gezet is rondgebracht. Ze kriegen ons niet naar boete, want wij zijn de kampioenen van de nacht. Het ganse land leeg al te slopen, maar hier in Limburg is nog open. Kampioenen van de nacht. Kumpen op neer naar hoes gewoon aan, stopper eenzaam bovenaan. Dus weer gaan draaien. Aan alle hoofdjes opgevallen vaste lopersveun, schreeuwen weer de wakker, want slapen dat is een kampioenen van de nacht. Leeflu. Met nog 1 dag te gaan dat carnaval 2016 een feit is, rest nog 1 plichtpleging. En hiervoor komen we samen met de veldkretsers naar Schummert. Want hier is de officiële sleuteloverdracht gepland. Wil de jongens halen werken van het CBS op zoek naar statistieken van Limburg op zijn best. Dat heeft me geen gedoegd, jong, want Wiel is dan ten her. Hoe het er hebt gevonden, dat werden vulgair. De meesterspas, per vierkante meter, de meesterspas, per kop van het volk. De achterhoofdlustigheden, groot en klein. Het is mij een grote eer en uiteraard een groot genoegen u vanavond welkom te heten allen bij de sleuteloverdracht. Vanavond draait alles om onze hooglustigheden. Onze prinsen, prinsessen, jeugdprinsen en jeugdprinsessen. Vanavond draag ik, als het allemaal goed gaat, met gerust hart onze gemeente aan en over. Ik heb samen met Serious Request heb ik een liedje gezongen en dat was best een succes. Dus ik dacht, ik ga zingen. Ho, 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 ho. Ik denk dat voor de burgemeester tegen zichzelf in bescherming moeten doen. One serious request, Desiree. Niet zingen in godsnaam. We hebben in alle apotheken van de Grootnut gekeken, maar er is onvoldoende paracetamol om dat tot een goed einde te brengen. En na deze belediging wil ik vragen aan de burgemeester om daar even te gaan staan. En het is zo, dames en heren, voor wat is het ding, wie ze niet kennen, wie die kunt zo betekenen. Dat zei er al, we zitten uw broer op Porsche vorig jaar op de trapjes wordt er gevraagd door de Beuwerwaters om een optreden te verzorgen. Dit jaar zijn we gevraagd door de gemeente. Nou, dat scheelt, ja, dat scheelt een slok op de borrel. We zijn contractueel verplicht om op te komen, ik dan, met een peertusje erbij. Omroep Grootnut. Ik zoog leeg op haar gezicht en toen word ik verloren. Zie
zoog het gelieg en ze zag toen handjes thuis vriend. Ik ben betoverd. Ik voel me James Bond, verhuurder ik iedere stund. Gewoon met de gobber. Steeds hè. Kom met. Goed zo. Non de pie. Burgemeester, wat Max toe eens blie. Ik ben die de slaaf, kom lek me maar over de knie. Tweede couplet. Vorig jaar op de trapjes, toch hoorde ik voor het eerst platkallen. Schummert tot schummert, ach nu, ik vond het geniaal. O, Stacey-Rieke, vernuit met glans, ons prachtige Limburgse taal. Zijn we trots op haar? Ik sta als Christian, zeg maar, dat is al geleden. Kom met. Goed zo. Non de pie, burgemeester, wat Max toe ons blie. Ik ben niet de slaaf, kom lek me maar over de knie. En dan is het tijd voor de officiële sleuteloverdrag. Eerst voor de jeugdprinsenparen en aansluitend voor de prinsen en prinsessen van de individuele kerkdorpen. De meesterspas, per vierkante meter, de meesterspas, per kop van het volk, kom door niet in, dan wordt het nog beter. We leven hier in Limburg, en leven op een borg. Je zal ze maar wonen, je zal ze maar werken, dan heb ze toch samen al lang in het werken. De meesterspas, per vierkante meter, de meesterspas, per kop van het volk. Amsketen afdoen is natuurlijk altijd wat minder. Maar als ik dan kijk naar deze hooglustigheden, dan komt dat wel goed. Ik ga hem afdoen, dus ik treed terug en daarmee geef ik jullie de macht. Heers goed en onwijs over groot nut. Ik wens jullie geweldige dagen en ik hoop dat jullie een beetje op mijn gemeente letten. Dinsdagavond, 12 uur, dan krijg ik hem weer terug voor jullie. Heel veel plezier allemaal. Heel veel plezier ook u allen. En dan ga ik nu mijn macht overdragen en de steek opzetten. Met deze wijze woorden is carnaval 2016 dan eindelijk losgebarsten. Het wachtpunt van veel prinsenparen is dan wel de optocht door het eigen dorp. We schakelen nu snel over naar carnavalszondag, naar de Ruitscher-optocht. Dames en heren, het is zondag 7 februari. Het zonnetje schijnt lekker, het is licht bewolkt en het is een klein beetje koud, maar dat mocht de pret absoluut niet drukken. Verzin bij de Ruitscher-optocht opstelling aanwezig om te kijken wie iedereen zich langzaam opstelt en om te praten met een paar groepen en wagens. Nou, voor ons zijn het optochtcomité, mannen, zijn voor de klaar voor? Ja, zeker. We zitten voor de storm, hè. Verwacht op de storm, de drukte dadelijk. Letterlijk en figuurlijk. Dus, Hoeveel deelnemers hebben we, Jan? Ja, dat is binnen het interessante. We hebben wel gigantisch veel wagens. We hebben 6 vreemdewagens, 2 jeugd en prins. En we hebben best heel veel wagens voor ons dorpje. Heren, wat is uw taak in het hele gebeuren? Ja, zorgen eigenlijk dat geen loker valt en dat een beetje bloed blijft lopen. Hè. Dus dat ze goed opgesteld werden en zo. Maar of het lukt, dat is de grote vraag natuurlijk. Maar gaat zeker lukken toch, of niet? Sowieso, hè. Helemaal. Mannen, veel succes. Ze willen een prachtige optocht van we weer met zitten, dus dat scheelt, hè. Weer de kurk goed die fles. Polonaise op de
van het orkest. En de fietsenwagen maakt van alles klaar. De beurt eerst met groeter en met gekker in een jaar. En dan riep de vierde keur een goed die fles. Polonaise op de beat van het orkest. Dames en heren, voor mij stond de kanjers van Ro. De naam is juist bedacht, toch? Ja, ik word net bedacht op plekje, ja. Zo'n zonneschwanse namen. Wat gaat je uitbeelden vandaag? Ja, dat moet even afwachten. Ja. Dat zien we straks pas. Wij is de initiator, wij is het idee is het? Dit idee? Ja. Heb je zeker bedacht? Ja. Wat dan met dan stiekem, dat luistert toch geen wet. Wat gaat je doen? Dat mag ik nog niet vertellen. Oké. Hey, ik wens je heel veel succes in de optocht zo meteen. En hopelijk een goede prijs, hè. En dat is straks, joh. Juist daar. Ja. Boven brengt en schutter in de roes. Ja, daar riep de vierde keur goed die fles. Polonaise op de beat van het orkest. Dames, wat zit je aan het doen hier allemaal? Wat zit je aan het doen? Zit je nog de boel in orde te maken? In schminken. Hey, wat gaat je precies goed beelden dadelijk? Snoepjes. Wie? Snoepjes. Je zit er snoepjes van Wijnandsrade. Ja. Dames en heren, we hebben de zangeres van CV De Wille. En die gaat nu voor ons een klein stukje zingen vanuit de gewone slager. Gaat dat? Of dat gaat, deze heb ik met. Ja, dat is samen. De nieuwe natuurlijk, de nieuwe. Maar ik... Gewoon vraag. 1, 2, 3. Maar computer maar dan zijn we elke mans. En zelfs de leest meisjes schrijven dan een kans. Weer hebben we gar niks nodig, hoofdweg niet meer. Wie ons regeert de humor, de vriendschap en plezier. En meer! En meer! Zeker meer, dames en heren. Ik denk die dames gaan doen volgend jaar de LVK. Zit te missen. Die schaafleer van buurtbeheer, die weet zich geen raad. Dit ze doeg is nog een beetje beest. Een volle shirt om met die kipfilet. Dames en heren, naast mij burgemeester Schmalzschläger op dit moment zonder macht, toch? Burgemeester zonder macht, ja. De macht is aan de carnaval, hè? Ja. Maar je gaf net aan, u blijft wel burgemeester. Blijf burgemeester. Ja. Hoe ziet uw programma vandaag eruit? U bent nu in Wijnandsrade. En dan? Ik neem het begin, dus dan zie ik alles in Wijnandsrade, de optocht. En dan snel ik me naar Nuts, zodat ik daar aan het einde van de optocht ook alles kan zien. Ja. En morgen ook weer een druk programma met de optocht in Schimmert volgens mij, hè? Schimmert en in Hulsberg. Oké. Wat doet een burgemeester normaal nog meer met carnaval? Carnaval vieren. Veerhangen de Bezoet, daar stond van op dit moment bij. Wat gaat je vandaag doen? Ik wil gewoon de optocht lopen hè, met 22 man, dus op een kerkje gemaakt. Leuk thema bedacht. Dus gewoon kijken wat dat deed. Hè. En je gaat letterlijk de Bezoet hangen? Ja, dat doen we van meestal, dus ja, dan willen we dat die hangen ook laten zien. Hè. Hey, loop je er lang met? Veel lopen, ja, nu werd die eerste jaar in Wienersraam. We hebben vroeger wel lekker in Wienersraam metgelopen. We hebben afgelopen 2 jaar nooit metgelopen. Een paar jaar niet metgelopen. En daarvoor hebben we eigenlijk een jaar of 6, 7 in Wienersraam metgelopen. Op de beat van het orkest. En de fietsenwagen maakt van alles klaar. Leven u verstaan hier nevens bij de groep CV De Boer. Dat zijn allemaal bekende gezichten uit Wienersraam. Vertel eens, wie komt genoeg zo gaat? Ja, dat is al heel lang geleden pas. Waar bleef? Wie zegt er? Idee van de vrouwenlief. Wij is al idee van de vrouwenlief, hè, toch? Idee van de vrouwenlief. Hey, leuk, zat er leuk op. Zo meteen de optocht. Morgen bier drinken in de optocht hier. Ja, volgens mij ga ik wel, raas nemen, ik wel. Dat is gewoon bedacht, toch? Dat er niet Collins schijnt. Nee, niks. Nou, leven nu, gezeten in een dolle boel. Laten we niet zeggen, is leuks. Nou, één ding hoop ik echt. Het morgen de optocht door mag gewoon. In andere streken, in Hulsberg. Want anders is het alle werk voor één optocht. En dat vind ik heel jammer. Ja. Jij zit absoluut goed in. Leuk gezag, groot gezag. Dank je. Hey, veel succes allemaal. Jo. Leef nu, dit is de man van de Bongert, de grootste mond altijd. Wat is het dus? We gaan vandaag eens richtig pieken. Je gaat pieken, je gaat de eerste prijs binnenholen volgens mij. Nee, we gaan knallen vandaag. Knallen. Hey, ik heb een aantal weken geboet en dat is over in de rest van de reportage. Hoe lang heb je nog een boete te wagen? 3 dagen. 3 dagen wordt alles verdig. Oh, de rest hebben we gedronken. Ja, dat dacht ik al. Hey, veel succes. Jo, hoi. Leef nu, neem mij Prins Robin. Robin, vandaag gaat het gebeuren, jong. Vandaag is het eindelijk zoiets. Ja. Hey, chic, wat loert ze nou uit?
Wat loopt ze precies nou uit vandaag? Wat verwacht ze? Nou, ik denk al die groepen. En dan word ik straks naar vuren rijden. En dan gaan we heel wat leuk gehoord. Dat is een ongestijds bij de frituur. En dan om de vipergeest, wat dan los is, dan krijg je echt het meeste uit. Ja, dat kan je me voorstellen. Nee. Wat een massa volk hier. Wat een hele fijne grote optocht. Veel groepen hebben gezien. Ja. Veel Schwanwagens. Magnifiek hè? Dit is geweldig. Voor zo'n klein dorpje, zo'n optocht. Ja, dat is gereden dit. En zien we dan op boven met dat schutter en de roes. Ja, daar riekt weer de curry uit die fles. Polonaise op de beat van een orkest. Goed dames en heren, verzin wie gezag de optocht van Wienersrooi. De optocht zit nog niet in de verte al langzaam aankomen. Maar we gaan eens even waar hier aan de kant wat er van vingen. Goeiedag mevrouw. Wie is uw naam? De voornaam of de achternaam? Oh, dat was heel Annie. Annie. Ja, of Antje zegt ze, ja. Wie is lekker? Antje. Antje. Antje, je zit hier lekker te wachten dat de optocht gaat komen. Ja. Wat gaat je van wachten? Ja, ik weet het niet. Vroeger heb ik metgelopen, maar dat is helaas niet meer. Wat heb je allemaal gedaan vroeger? Ik heb nog foto's ervan. Ik kwam met nog een dame en ik was een beetje onveilig in de auto. Het was te leuk. Ja, wel leuk hè. Zeg een beetje na de zaad, zal ik maar zeggen dan. Nee, hem gewoon niet zo. Nee, ik drink geen alcohol. Oh, dat ja. Maar wat voor gemak houden. En dat was leuk. Ja, chic. Ja. Ik ben benieuwd wat het is. Ja, ik ook. Het weer is prima, dus ja, wat zal ik nog meer zeggen? Gewoon eens even weer kijken. Succes en veel plezier. Goed. Nou, we gaan eens even naar de, ik heb hier een man staan, daar verzorg je een drankje in Wienersrooi. Volgens mij gaat er Huub zoeren. Huub, jong, die krijgt als een drankje altijd, hè? Ja, al 25 jaar. En wat serveert ze al? Nou, het meeste Jägermeister. Maar dan een jongen wilt hebben, dat kent ook natuurlijk. Maar ik ken het onder de 18 jaar. Geen onder de 18 jaar? Nee, dat is even consequent. Nou, vrij simpel. Ik ben juist 18 geworden. Ja, zo voor samen in het pitje. Ja, kom op. Kom, nog van het slagen. Wat wil je? Nou, dat is een heerlijk wat, een groot beker. Dat vind ik heerlijk. Jäger, jongens, dat kunnen ze me wakker maken. Leef u op een fantastische optocht hier in Wienersrooi. Gezondheid, hè? Gezondheid. Non de Piede is lekker, hè? Lekker, hè? Zeg, veel plezier, hè? En, ja, succes met de opnames. Yes, dank. Lieve, we gaan daar eens even kijken, want er zit nog veel meer bij zinnig. Allemaal, Kinger, John, jonge dame. Oh, gaat mich niet weg, ik doe niks. Hoi, hoe heet jij? Ise. Hey Ise, kom jij naar de optocht kijken hier? Dat is leuk, hè? Loopt nog iemand mee in de optocht die jij kent? Ja. Vertel eens, wie is dat dan? Leuk? Anne Prins. Prins Robin. Ja. Prinses Veerle, ken je die ook? Ja. Hey, leuk. Veel plezier, hè, allemaal. Volgens mij hebben we weer afgelopen oud-wieverbal Emis gemis. Scenerie Stoon. Ik bedoel dat natuurlijk niet verkeerd. Ik bedoel dat leuk. Goeiedag, wie is uw naam? Marlijn, lekker aan het beer. Heerlijk, lekker in het smakelijk goed. Ja, weet je, met die dag werd ze steeds ouder, hè. Ja, dus ik denk dat ga ik nog maar voor de laatste keer kijken. Ja. Ik zeg al juist tegen mijn cameraman, niet tegen de kijker. Ik zeg gewoon eens even naar een vrouw toe die even gemist op oud-wieverbal. Maar dat bedoel ik niet verkeerd. Nee. Wat heb ik de oud-wieverbal gemist? Oud-wieverbal gemist, dus het een beetje uit. Ja, weet je, de vlucht werd steeds ouder met die dagen. Ik denk dat de kleding maar erop, hè. Ja, verstandig. Zeg, je zit lekker te wachten op de optocht hier. Ja, dat is een super optocht altijd hier. Altijd super gezellig, het dorp prachtig bij elkaar, hè. Ja, wat wil ze nog meer? Ja, dat is prachtig. Versinds zullen gewoon kijken bij het opstellen van de optocht, vooraan of bovenaan een brommelen. Ja, daar komt zo meteen een prachtig optocht aan. Ik ben eens benieuwd, hè. Ik loop me verrast. Mijn kleindochter loopt mee en mijn schoonzoon. Ah, dat is chic. Dus daar moest ik erbij zijn natuurlijk, hè. Zeg, veel kliekplezier zo meteen, hè. Oké, joh. Lieve Lu, een man die ze hier in Wienersrooi, de Ruitscherlu, allemaal kennen. Dat is natuurlijk Loek Storms. Loek. Maar ik heb natuurlijk, en dat heb ik niet, behoorlijk veel achtergrondinformatie over de Ruitscherlu. De Lu die deelnemen. Kunt ze ons al een beetje een tipje van de sluier oplichten wat betreft optocht? Wie lang loopt de optocht al? Wie gaat dat? Ja, we zijn in 64 begonnen. Is wel geen optocht geweest dit jaar. Dat is vrij kort, op een hele korte tijd georganiseerd. Van toen we in 66 zijn de optochten gaan lopen. We hebben een paar jaar helaas geen officiële optocht gehad. Is wel optocht geweest, omdat de carnaval een tijd lang niet gefunctioneerd had. Dan hebben we uit Wienersrooi wel zelf optochten georganiseerd.
En dat soort gewoon in het bloot bij de Luwe optocht moet lopen. En van toen af aan, in 88, zijn we weer opnieuw begonnen. Hebben we de boel opgepakt. En van toen is eigenlijk continu optocht geweest. Op 1 jaar na. En dat was toen met de Golfoorlog. Ja. Maar dat was overal. Overal, ja. Ja. Hey, leuk Loek. Ja goed, ik zie de wagens toch echt aankomen langzaam. We gaan starten. Ja. En ik kom binnen zodra ik informatie van dichtweg heb. Dat regelen we dan. Oh, ik zie je komen. Oké, dank je. Jo. Heerlijk. Nou, ik kan de cameraman ook een Jägermeistertje geven. Of dat goed scheidt. Dat zullen we gedurende de opnames uiteraard wel zien. Ja, Ronald, je zal het niet noemen. Alsjeblieft. Gezondheid, Jan. Gezondheid. Goed. Goed, Loek. Ja, ik zie hier de koninklijke fanfare binnenkomen. Kunt je stokken over vertellen? Ja, de koninklijke erkende fanfare Sint-Cecilia, die lopen immer met. Uiteraard in de eigen optocht, eigen dorp. Normaal gesproken liepen die immer voor de Prinsenwagen. Maar tegenwoordig, dat zult ze dadelijk wel zien, heel veel wagens met heel veel geluid en helgeluid. En dat wordt overstemd. Vandaar dat ze sinds een paar jaar al voor de optocht lopen. Fanfare, volgens mij gewoon zit je nu gaat drinken, wie zoeren, hè? U? Ja, meestal wel. Overal waar je gaat te drinken is stoppen ze. Hè. Dat is vaak wel het probleem. Als ze voorop loopt, dan mag het eigenlijk niet officieel. Maar goed, mag eigenlijk niet. Het duurt bij de carnaval. Het is carnaval, hè? Dat kennen we. Nou ja, wie is juist gezegd, ik zie nou niet in de verte al Joey's Place aankomen. Ja. Dat is een groep en de stang is klein, heb ik begrepen. Ja, dat is vanuit de café in Brommelen. Vier gaan er een keer week, of een keer jaar, gaan we naar de oude Wieverbal. En dit is de gasten wat ze terug doen dan voor ons. Ja. En dan komen ze nu ook in de optocht. En dat is gewoon heel leuk om te zien. Hey, leuk. Dat een groep zich vanzelf vormt en bedgeeft. Ja, ja. Fantastisch, fantastisch leuk. Wie dat groeit hier allemaal. Dames en heren, wie bij iedere optocht natuurlijk een fantastische grote vrachtwagen. En een behoorlijke aggregaat op voor de muziek te kunnen draaien. Dat spreekt voor zich, want vertegenwoordig moet er meer dan 100 decibel muziek op om überhaupt het spas te kunnen hebben. Vaak zie je ook dit soort groepen met gewoon in diverse optochten. Alaaf! Hey, leuk, en de gast saloon nog geboet. Wanted at Joey's Place. The place to be. Nou, dat zal zo zijn. Goeiedag. Wat ga je zich mee aan bij je? Dollars. Ja, de Chris van mij gaat dollars. Ja, dollars? Wat moet je daarmee aan? Ja, dat kun je bij ons in Brommelen, oftewel de Juice Place, kun je gezellig in en komen drinken met die vaste lavensdag. Hey, leuk, dat komt voor zeker doen. Dat deed me goed en dan hoop ik zeker terug te zien. Richtig. Hey, leuk en op toch? Ik geef die nog een tweede erbij. Chic, nou, dan kunnen we er 2 drinken. Ja, zo wie ik zei, hebben ze een leuke optocht? Ja, zeker, geweldig, hartstikke leuk. De lui zijn zeer enthousiast, publiek genoeg. Dus laat gaan en dan af. Volle gas, zou ik zeggen. Penny zegt, hè. Allee, succes. Groetjes. Dames en heren, ja, de publiek is gigantisch massaal toegestroomd hier in Wienersroon. Fantastisch om te zien. Fantastisch mooi om te zien hoe dat dan allemaal loopt. Juist wordt die nog een half uur geleden wordt die eigenlijk praktisch wordt leeg. Maar ja, het is alsof iedereen uit alle gaten en heuken gekropen zijn om hier deze optocht te komen bekijken. Chic om te zien. Ja, in de rubriek Verzin netjes. Ik dacht dat ieder dame netjes wordt.
Ja, dat is ook zo. En ook met de carnaval, we zijn allemaal netjes. Serieus? We zijn allemaal netjes. Gespaard het hele jaar. Dus ja, we amuseren ons prima. Helemaal netjes. Ja, kijk nou. En een paar leuke lollies in de vrederij natuurlijk. Ja, zeker, voor die ook. Ook dat is netjes. Dat gaat ook weer op toch? Hey, veel plezier. Jo, dank je. Hoi. Weer zijn netjes. Nou ja, dat is natuurlijk ook een thema wat ze kinderen gebruiken. En in principe is ook iedere mens netjes daar. Wienersro hogerop met een glazen hoes op de kop. Waar is Loek? Loek zit ik daar. Loek komt erbij, jong, want ik moet toch wat informatie van dich hebben. Loek, wat is dit dan? Nou, dit is John Starmans, die al jaren dagen immer op dezelfde tractor met de carnavalsoptocht metrijdt. Ja, nu is zeer actueel het glazen hoes. En ze nemen zichzelf ook dat zijn voor CV de Batterhaven. En John daar rijdt immer met deze tractor met en had immer ieder jaar een ander item, een ander thema. En dat is wel leuk om dat te zien. Hey, leuk, en ja, volgens mij kiezen ze veel hakgroenten en ja, voor wien en beersoepen ze net. Ik ga eens met de jongens komen even. Ja goed, ja, zus het hebben van al bezig. En het glazen hoes, het glaas hè. Je kunt het glaas brengen bij deze dingen. Ja, ja. Het glazen hoes, vertel eens, wat beeld groot? Ja, dit jaar in Heerlen, dus ja, glazen hoes dan. Het is serious request gebeuren. Hey, best toch geweest of niet? Ja. Wat leuk. Ja, zeker. Hey, veel plezier. Hey, Loekie, Veurels in de wagen. Ik zie nog heel veel ruitje lui in. Heb ik al gezien bij het opstellen van de optocht. Ja, dat klopt. Dat zijn lui uit Wienersro, waar ook bestuursleden bij zitten, dames. Ja, dat hebben ze ook gezien, gegarandeerd. En die doen ook al heel lang met in de optocht in Wienersro. Ja, ze hebben nu het thema met de carnaval, lup alles doorheen. Ja, dat is ook zo natuurlijk. Hè. Ja, in principe wel. Hè? Ja, en zo wordt het ook. En ja goed, die doen echt ook heel lang met. Ook helemaal dezelfde wagen. Hè. Misschien is een beetje sluikreclame, maar ja, dat duurt ook erbij. Snap net. Ja, beginnen vertellen. Hè. En, maar ja, het ziet er weer fantastisch uit. En ze hebben allemaal heel veel kleuren en hele prachtige pakken. Daar vallen ze allemaal met op. Absoluut. Nou, met name de pakken zien er weer fantastisch uit. Het is immers een gigantisch hel uitgesloofd om deze pakken te maken en hiervan een behoorlijk leuk item te maken. Chic voor te zien. Ik denk dat ze stiekem hopen op nummer 1, op prijs nummer 1. Ik hoop het ook voor, want ze zien fantastisch mooi uit. Dan leven jullie verzorgers al in de reportage van Carnaval bij de Veldkretsers aflevering 4, het boeren van hun wagen. CV de Beerdupkes. En ja, de wagen is nu klaar. En je kunt nu zien wat het allemaal geworden is uiteindelijk. Look, CV de Beerdupkes. Dat is een van de wagens die we gefilmd hebben bij het opbouwen van de wagen. Dat is een van de wagens die ook bij de Bongert wordt geboet. Ja. Vertel eens. Nou, bij de Bongert weer een vuilwagens geboet. En CV de Beerdupkes, dat is een van de zuswagens die meetrekken op de Bongert weer 5 geboet. En CV de Beerdupkes, dat zijn eigenlijk de nakomelingen van de eerste groep wat op de Bongert had geboet. En dat is de groep van Sever Wimmer. En dit zijn eigenlijk de kinderen daarvan. Die zijn al jaren zijn die metgetrokken in de optocht met pap en mam. Ja, op een gegeven moment hebben ze de leeftijd dat ze ook de hamerkosten vasthouden natuurlijk. En dan zijn ze op hun eigen begonnen. En sinds 2 of 3 jaar bouwen die ook zelf hun eigen wagen. En rijden nu helemaal met in de optocht in Wienersro. Hey, chic. Dus de term jonggeleerd is oud gedaan, dat gaat hier echt... Dat gaat hier echt op, joh. Ja, jonggeleerd oud gedaan. Hè. En zo moet het ook. Onder de noemer dit jaar geen geouderderie. Veel lopen gewoon met S apres-ski. Stonden hier de dames, dus het nageslag van heren en dames van de Bongert. Lopen hier weer met aan de optocht. En ja, kijk eens zelf nu. Het is toch fantastisch. Wie deze jeugd hier aan de slag gaat. Horsten springen, lol maken. Dat is met name carnaval op zijn best. Look hier de volgende groep. Ook een bekende volgens mij goed Oeduch-dorpje. Ja, dat is eigenlijk hetzelfde als net de Beerdupkes. Dit is CV de Spasberen. En ook daarbij zit de Kinger.
die vroeger allemaal met papa en mam metgingen, hè, met de groep van de Bongert. Ja, en ook die begonnen wie ze de hamer kosten vasthouden, wie ik juist zei. Begonnen die ook te timmeren. En die eerste wagens waren natuurlijk het minder van kwaliteit, maar daar ging het niet om. Ze deden met, ze boeden wagens en ze hadden heel veel plezier. Ja, nu is het een hele grote groep geworden. En ook die mensen komen helemaal met en vinden het allemaal heel leuk hier in Wienerschoor. Hey Luc, boeien ze dat soort wagens doen enkel voor Wienerschoor, gewoon die hadden nog een andere optochten met? Nou, deze groep is gisteren met geweest in Voorsje in de optocht. Ja, vandaag uiteraard in Wienerschoor. En morgen willen ze met in Hulsberg. Maar ja, goed, verwijten dat dat nog afwachten is of dat doorgaat. Ja, de weersvoorspellingen zijn niet zo goed voor de komende dag. Maar goed, laten we daar even neer aan denken. We zijn vandaag hier in de Wienerschoor, daar gaat een optocht uiteraard wel door. Ja, wie gaat het verder lopen dan? Want die doen nu ieder jaar met. Hebben ieder jaar weer een nieuw leuk thema. Ja goed, ze komen al een paar maanden van tevoren komen ze bijeen. En dan vergaderen ze samen om te kijken wat voor thema's ze kunnen hebben voor het nieuwe jaar. En dan beslissen ze allemaal samen. Ze hebben nu een thema van jongens en meisjes tegenin. Want die discussie over het thema is helemaal heel fel. De meisjes willen dit en de jongens willen dat. En daar hebben ze nu een beetje een item op gemaakt. Ja. Ik ga eens even kallen met een van de dames en heren. Kerel, ja, de beste, de jongens tegen de meisjes, lijkt me dat in zijn hoed. Wat bleef? De jongens tegen de meisjes, lijkt me dat in zijn hoed, wie gaat dat? Ja, we weten nooit wat voor een thema we willen. We hebben immer ruzie met de jongens en de meisjes, dus ook voor dit jaar pak voor 2 thema's, schijt gewoon. Oké, ja, leuk. En wij hebben dat bedacht. Kom eens even hier mee, kom eens hier. Ik wil de jongens tegen de meisjes, wij hebben dat thema nu bedacht, de dames of de heren? Ik weet het niet meer! Volgens mij gaat Ali dat bedachten. Waar is Ali? Staat Ali hier? Ali rent zelf weg. Oké. Nee, dat meisje loopt niet meer met. Het gewoon met de gezondheid, maar. Oké. Hey, veel spaß. Bin ich content met die superzoele taart. Hier voor een optocht zonder einzelgangers, dat ken niet. Ik weet er alles vanaf. Hier voor het spiegeleier. Ik wil wel eens weten waar die eier vandaan holt. Zeg allemaal op, waar hebben ze die spiegeleier hangen? Jongen. De honger. Die zit in honger, jongen. Wie kennen dat ze spiegeleier hebben? Ja, die zijn zo eenmaal zo gemaakt, hè? Ja. Oh, ja. Allemaal eerlijk. Spiegeleier onder de optocht. Mijn stem zit er spontaan van over. Ongelooflijk wat hier los is. Hier zijn vrienden en vriendinnen van jeugdprinses Veerle de Eerste. Ik zie Remy Luiten daar achter een tractor zitten. De hoofdsponsor van dit programma. Hey Remy, succes jong. Dit is de jeugdwagen. We huren helemaal een jeugdwagen. We hangeren en dit is onze jeugdafdeling. We hebben ze de raad van 11. De jeugdraad van 11. En normaal gesproken hebben we een jeugdprins en jeugdprinses. Dit jaar hebben we alleen Veerle als jeugdprinses. Maar dat mocht de pas ook niet drukken. Want Veerle had zoveel spas en plezier. Dat zie ze ook, dat straalt het. Ja. En zo wie ze is, de dochter van onze president Richard Steins. Ook een echte carnavalsfamilie. Ja, dat kost eigenlijk niet anders dan dat Veerle prinses wordt. Tuurlijk. En met de paplepel ingegeten, hè. Suiker aan stoon, fantastisch. Leuk. Veerle, alaaf. Het natuurlijk spas in. Maar goed, dan is natuurlijk ook het wachtenpunt voor een jeugdprinses of een prins in een optocht te hebben een slok en chips en noem het maar allemaal op uit te kunnen gooien voor het publiek hier in Wienerschoor. Fantastisch leuk. Nou, hier komt volgens mij in de groep het geboet op de Bongert, hè? Ja, dit is eigenlijk de groep van de Bongert. Die zijn jaar en dag winnend gaan. En dat is een mooi verhaal. Die hebben toen nog tijd wie de herstart hebben gemaakt. Hebben die hetzelfde jaar ook een wagen geboet met de bedoeling om elders mee te lopen. Die wouden niet hier in Wienerschoor mee lopen. En toen had de heer Wimmers, daar een beetje de basis, de grote man, had gezegd: je mag bij mij komen boeien, maar je gaat in Wienerschoor met. Dat hebben ze ook gedaan. En sindsdien hebben ze helemaal metgelopen bij ons hier in Wienerschoor. En het is een geweldige groep die heel veel duidt. En dat zijn de mannen, de voorbeelden van de andere groepen. Nou, hier een paar bekende figuren uit Nummerens. Uit de Rood van 11. Ik zie hier chef Soeren zelf staan, hè? Ah, jong. Wat een weer, hè? Lekker met een pusje bier, hè? Wat zei ze? Met een pusje bier, hè? Lekker! Hallo! Nou ja, prachtige boete in een vliegtuig, het op en neer. Een hoop jeugd erbij, een hoop kinderen erbij, fantastisch.
Hier moet ongetwijfeld een gigantisch hoop tijd en werk ingestoken zijn. De kinderen amuseren zich blijkbaar. Ongetwijfeld, ja, de jongens en meisjes zweuren niet. Met opgetrokken carnaval hier in de Wienersro. Het lijf, het bruis, het is fantastisch. Met een flesje bier in de hand en met een heerlijk putje. Ja, schnaps, zal ik maar zeggen. Gaat dat hier richtig los, hier in Wienersro. En natuurlijk of we eerlijk zijn, putje bier, het Jägermeister. Werd eigenlijk ook gewoon lekker toes in de optocht. Was een beetje goed te amuseren. Was gewoon van drinken. Heerlijk, wat is dat dan? Oh, limoncello. Appelsap. Wat? Appelsap. Oh, appelsap. Heerlijk, heerlijk, amuseer dich. Ja. Onder de noemer eindelijk een meurterke onder de voet. Geet me raad kapot. Ook weer een bekend gezicht hoe het eruit met Wienersro, hè? Ja, dat stemt, ja, een bekend gezicht, ja. Zeg, wat hebben ze ervan gemaakt dit jaar? Ja, je hebt dat gezien vorige week zondag. Met dat fietsrennen bij die dames. Die hebben een meurterke ingebouwd. En ik dacht, dat doe ik ook. 1600 watt heb ik extra. Dan geeft toch godverdomme het vuurwiel kapot. Och, dan maak je het verder. Hey, veel plezier. Loekie Veuros, alleen met carnaval leven weer op grote voort. Vertel eens, kent ze deze groep? Ja, dat zijn de dames, ook van Wienersro, van sommige leden van de Raad van 11 en bestuursleden, oud-bestuursleden. En die noemen zichzelf Ladies zonder vleugeltjes. Ja. Ladies zonder vleugeltjes? We moeten van op denken dan. Dan moest ze maar opkomen. Vroeger waren het de zonnestruikjes en ineens van de ene wangerjaar is het Ladies zonder vleugeltjes geworden. Ja, die leven op grote veut. Moet ze ook wel met carnaval, hè? Tuurlijk. Moet kennen toch of niet? Ja. Met carnaval leven we weer op grote voet. Vertel me daar eens over. Ja, alleen met carnaval leven we op grote veut. De rest van het show lopen we heel rustig aan, maar met carnaval gaan we helemaal los. Oké. Hey, en wie heb ik je groep eigenlijk? Ik heb geen naam. Je hebt geen naam? Nee. Oké, ik liet me juist gaan vertellen over opvleugeltjes en dat soort zaken allemaal. Ja, we heten eigenlijk de Ladies zonder vleugels. Ja? Maar dat is geen officiële naam. Oké, nou goed. Dan een onofficiële naam, kinderhoog toch? Ja, amuseer dich. Loek, de volgende groep, ik zie een hoop lu met bouwenveren. Wat kent ze deze groep? Ja, nou, dit is CV de Zijverheren, noemen ze zichzelf. En die hebben jubileum, die lopen al 11 keer met. En dan hebben we gezegd, nou, het 11e jaar steken voor onszelf in de veren, hè, in de veren op de hoed zitten. Daar komt het ook vandaan. En ze willen daar met als expressie laten zien dat de lu. We lopen 11 jaar met en we vinden het zelf ook geweldig. En we zitten er bijzonder trots op. Steken voor onszelf een veerken op de hoed. Nou ja, daar mogen ze ook trots op zijn. 11 jaar met zijn optocht met lopen, dat is toch ook het? Ja, maar goed, jong geleerd, oud gedaan. Ook die zijn heel vroeg begonnen. 11 jaar geleden nemen de kinderen met, maar ook die kinderen zijn weer hun eigen groepjes begonnen. En zo blijft zich dat gelukkig doorontwikkelen. En dat is ook een schoene groep immer. Heel leuk voor te zien. Loekie, voor hebben hier CV ohne bezij. Wie moet je dat vrij vertalen? Ja, dan moet ik tegen ook even het antwoord schuldig blijven. Dit is voor mij een redelijk onbekende groep. Maar dat mag ook helemaal niks uit. Iedereen is welkom hier in Wienersro. En ze mogen er aan mee doen. En dus ook zij hebben spaß. En dat duurt gewoon bij de veldkretser. Komt ze carnavalsvieren in Wienersro, dan ben je hartstikke welkom. En ook in de optocht. Weer hangen de beest uit. We hangen de beest uit, jazeker. Elke dag eigenlijk. En nu nog immer meer. Ja, chic hé. Je zit even van Wienersro. Ik ben wel oorspronkelijk van Wienersro, ja. Oké, en je loopt nu eens lekker een keer met hier in Wienersro om eens weer eens achter de présence te geven. Ja. Nou, dit is ook een groep, die hebben geboet op de Bongert, hè? Ja, dit is ook een van die groepen die boeren op de Bongert, CV de Wille. En ook die komen weer van ouders die vroeger geboet hebben. Hè. Het is een eenzijdig verhaal, maar zo gaat dat gewoon. En het leuke van deze groep is, die doen nog met aan de slager, carnavalsslager. En dat heb je hier ook gefilmd. En die hebben die gewonnen. Dat is een hele leuke groep in stad. Ik ga eens even met zijn praten, Loek. Overigens is juist in het vuurstuk gestaan.
CV de Wille. Ik heb hier een van de zangeressen van CV de Wille. Ik weet niet of de cameraman me kan zien. Maar goed, ik heb een van de zangeressen hier bij me van de CV de Wille. Ja! En ik heb zo'n wel een liedje gezongen voor me. Jazeker, hij is de slager hè? De slager heeft gewonnen. Hè? Wat zit van volgend jaar in petto? Ja, dat is allemaal een geheim hè? Ja, zeker. Okay. Je moet altijd een geheim blijven voor de slager. Ja, chic. Hey, allemaal zeer en Max Pas. werk. Kijk langs de deur en trekken langs de keer. Hey! Oh, hey! Verzins geknipt voor de carnaval. Maar ja, volgens mij is het prachtig geknipt, zou ik zeggen niet, hè? Het tekstje zelf geknipt. Helemaal geknipt. Helemaal zelf geknipt? Helemaal zelf geknipt, ja. Hey, waarom zijn jullie geknipt voor de carnaval? Ja, omdat we altijd heel goed meedoen, hè. Altijd de optocht, alle feestjes. Ja. Echt een Rutger diehard. Ja, zou je niet zeggen, hè? Nee. Loek, ik heb deze volgende groep als in lopen weer op het Oudwieverbal. Oranje is Just Lego, gans Europa speelt er met. Ja, dat mogen wel duidelijk zijn. Hè. Ja. Dat heel Europa op speelt met Oranje, alhoewel. We spelen niet hè, dit jaar. Dus daar zijn spelen die op. Het leuke van deze groep is, het zit eigenlijk geen lui voor Wien het Schouw. Maar we al binding hebben met Wien het Schouw, die komt uit Bengelde. En Iris Brul, de dochter van de kastelein, zit er ook bij. Okay. En die komen hier carnaval vieren. Ja, prachtig, leuk. Ook een leuk thema. Het speelt, het speelt letterlijk en figuurlijk. Ja, dat mag wel nee, dus dan. Ja, we kregen alle tijd deze zomer. Hè. We hoeven geen televisie te kijken naar de voetbal. Ja, ik heb misschien een beetje carnaval vieren nog. Hè? Ja. Geen voetbal dit jaar? Sorry? Geen voetbal dit jaar? Nee, geen EK dit jaar, helaas. En ode aan de kwalificatiereeks van ons Oranje. Wat ze helaas niet kunnen halen. Door Albanië verslagen geworden. Door iedereen met hen gespeeld geworden. Ja. Allee, ik heb nog wel eens een Lego pupjes in Kallen, maar goed, deze keer niet waar. Hey, groetjes. Ja, Leefvlu, een optocht wordt natuurlijk voor een deel gedragen door Einzelgangers. Die hebben een Einzelgangerin. Onder de noemer Hoepel maar eens lekker op. Hoepel maar eens lekker op. Hey, fantastisch. Wie loopt ze het? Wie gaat dat? Wie komt ze op zijn idee? Het gaat heel goed. Ja. Prima. Ja. Voor de carnaval hebben ze alles over. Ja, tuurlijk. Het gaat super weer. Hier is het niet zo veel wind, dus het gaat ideaal. Het gaat alle kanten, dus de hoepel loopt niet de log in. Nee, zeker niet. Ik blijf hier bij de straat op de grond. Loek, de volgende, weer een grote wagen, een tractor en een behoorlijke aggregaat. De prins kan ons niet temmen. Wat moeten we daaronder verstaan? Nou, dat moet zo zijn, dit is de groep de CV de Zwelo's. En die hebben dit jaar de prins geleverd. Onze prins zit normaal gesproken bij deze groep. En daar spelen ze eigenlijk op. Hè. Nu hebben we een prins, maar we gaan gewoon door. Gewoon gas geven. Gewoon gas geven. Ja. En dat bedoelen ze, het is het tweede jaar trouwens dat ze de prins leveren. En dit is ook een hele mooie groep, hoe veel jong bloed in zit. En dan kunnen we hier wel vaak goed vissen hier straks. Dat weet ik wel zeker. Ja, chic. Mooi, want ja, een carnavalsvereniging heeft natuurlijk ook een nieuw jonge aanwas nodig. Hè? Ja, dat hebben ze nodig. Hè. Het is wel belangrijk dat de jeugd blijft meedoen. En daar mogen we hier wel trots op zijn hier in Wien het Schouw. Dat zien ze ook. Heel veel jeugd allemaal erbij. Ja, dus ik denk wel dat we hier heel lang door kunnen blijven gaan. Ah jong, je zit de Zwelo's hè? Ja, klopt. En je zit hofleverancier van het leveren van prinsen. Wat zei ze? Je zit hofleverancier van het leveren van prinsen en dergelijke hè? Ja, nu 2 jaar achter elkaar. Ja? Dus het gaat goed. Oké. Hey, en volgend jaar weer het volgend jaar prins hier in het Veldkretseriek. Dat is nooit te weten. Dat weet ze niet. Maar kunt er weer door de groep? Misschien. Wie? Als we geluk hebben wel. Ja. Geluk. Hebben we wel eenmaal minder. Ja. Dat is helemaal leuk. Hey, Loekie Kumper, hè? Een prins. Ja, dat is het toetje voor de prins. Hè. Op de optochtwagen, deur gedurp en sloeggoed smeten. Genieten van alles wat om de heen gebeurt.
Dat is een geweldige ervaring. Onze prins Robin de eerste. En de staat nu bovenop de wagen. Niemand zou verwachten dat de prins zou weer. Wie kent dat eigenlijk? Ja, dat weet ik ook niet. Terwijl het toch een feestvierder is. Maar niet eens waarvan ze zegt dat we het prins. Maar de jong doet het zo geweldig op dit moment. En ook Thijs straalt en dan vind ik het geweldig. Ja, en dan bovenop de optochtwagen. Hè. Kijk maar eens wie daar geniet. Geweldig is dat, mooi om te zien. De Rood van Elf erbij. De Rood van Elf vind ik het volgens mij ook eerder jaar weer fantastisch. Hè? Ja, ik ben ook hier lang erbij en ja, optocht is geweldig. En als prins is dat toch wel het toetje hier. Chic. En zuiver zien de Rood van Elf. Jongens, al af. Fantastisch om te zien wie ook wie voor hun eigenlijk dus een optocht als zwaktepunt gezien wordt in het hele festijn. Dries, dat er geen stumje hebben gewerkt gisteren. Ja, dat valt wel met. Hij spaart zich nu een beetje, hè, want hij zal straks nog veel moeten vertellen. Maar dat komt eigenlijk wel. Hij had speciale snoepjes die hebben hem gegeven. Hij kreeg dadelijk een warme glas melk met honing erin. Dat regelen we wel, dus dan kunnen we wel weer terug. Robin en af, jong. Ho! Loek, we zijn aan het eindje gekomen van deze optocht. Ja, fantastisch. Ik moet zeggen, complimenten voor dit dorp. Wie fantastische, grote, leuke optocht erop. Ja, gewoon leuk voor te zien. Ja, daar gaat het eigenlijk ook om. Hè. Mooi voor te zien, want er zijn veel praalwagens. Wat heel bijzonder is voor zo'n klein dorpje, dat mag rustig gezegd worden. Heel veel groepen die zich enorm buiten verdoen, hele mooie pakken aan hebben. Het is eigenlijk meer toch wel een praaloptocht. Met weinig, niet zoveel thema's. Dat is wel, hè. Gewoon een slogan. En we maken er het moois om. Af en toe ook het leukste tussen, een beetje politiek getint. Maar toch wel heel veel praalwagens. Ja, dat is echt jeker jaar schoon om te zien wie de lui zich de muiten ervoor hebben gedaan. En het is gewoon immer een hele mooie optocht. Dat is het gewoon. Goed leef Lu. Ja, we zijn eigenlijk aan het eindje gekomen van deze optocht. We zijn nog tevens aan het eindje gekomen van aflevering 4. En de volledige afleveringsserie van Carnaval bij de Veldkretsers. Ik hoop dat je hier genoten hebt van alle afleveringen en zeer zeker van deze optocht. Ik wil je bedanken voor het kijken en ook namens Loek durf ik te zeggen, tot ziens. Alle af! Onze Harry wordt gekozen tot de nieuwe prins. Dat wou we toch gaan scheren zien, de grootste winst. Maar in die gekke week vergoot hij zien steek. Maar zong nog iedereen en nog een keer. Soms dan zit het met, soms zit het tegen. Soms dan schijnt de zon, soms is de regen. Lukt het niet, een crisis, soms dan zegen. Steeds gaat vrij voor goal en schutst dan even. Lachen we met alles, trek het echt niet aan. Want die lacht, ik hem